Om verwarde personen beter te kunnen helpen, zouden de paasafdelingen weer open moeten. Maar ziekenhuizen staan daar niet om te springen. Het heeft er ook mee te maken dat het personeel er gewoonweg niet voor te vinden is. En het personeel dat nog wel werkt in de geestelijke gezondheidszorg, juist de afgelopen jaren erop is getraind om thuishulp te verlenen. En verder in deze uitzending. Sluis maakt zich op voor een monster-triathlon. En hier in Zeeland fiets je het slechtst. Goedenavond. Tot 10 jaar terug kon je met een postnatale depressie of angstige gedachten door een huisarts worden doorverwezen naar de paasafdeling in het ziekenhuis. Maar zowel in Vlissingen als Terneuzen sloten deze afdelingen. En nu het aantal meldingen over verwarde personen toeneemt, vindt de partij Sociaal Terneuzen dat de afdelingen weer open moeten. Niet alleen Terneuzen heeft te maken met dit probleem, maar ook andere gemeentes hebben te maken met dit probleem. Dat het gewoon helemaal uit zijn voegen barst. De overlast door verwarde mensen op straat neemt toe, blijkt uit cijfers van de politie. En dat heeft veel maatschappelijke gevolgen, zegt de partij. Mensen die in de wijk wonen, die daar eigenlijk niet gehandhaafd kunnen worden. Dus de buren hebben overlast, ze zetten de boel op stelten, ze trekken verkeerde personen aan. De paasafdelingen van het ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen en het Admiraal de Ruiter ziekenhuis, het ADRZ in Vlissingen, beide met ruim 20 bedden, sloten per januari 2016. Het levert de ziekenhuizen een flinke besparing op. De Zorgzaam bijvoorbeeld €1 miljoen. Het idee was dat mensen met psychische klachten voortaan zoveel mogelijk thuis hulp zouden krijgen. Als het echt niet ging, zou er een opname volgen bij Emergis in Kloetingen. Al jaren zie je in Zeeland een toename van het aantal meldingen met verwarde personen, zo blijkt uit cijfers van de politie. In 2014 waren het 56 meldingen per 10.000 inwoners. Vorig jaar waren dat er 78. Volgens Sociaal Terneuzen is er een verband. Minder opvang, meer ellende op straat. En dan heb je een wisselwerking, ze worden opgenomen, ze komen weer terug thuis. En op het moment dat je dan weer op jezelf teruggeworpen wordt, komt het oude gedrag vaak weer naar voren toe. En dat is met thuisbehandeling is dat niet op te vangen. De Zeeuwse zorg die staat nou niet bepaald te springen om 10 jaar na die sluiting van die paasafdeling hier achter me er weer eentje te openen. En dat heeft alles te maken met een breed gedragen visie binnen de geestelijke gezondheidszorg, namelijk beter worden doe je thuis. En dus niet in een kliniek of in een ziekenhuis zoals hier achter me. Het heeft er ook mee te maken dat het personeel er gewoonweg niet voor te vinden is. En het personeel dat nog wel werkt in de geestelijke gezondheidszorg, juist de afgelopen jaren erop is getraind om thuishulp te verlenen. Dit najaar is er een gesprek tussen de gemeente en Emergis over de opvang van verwarde personen. Vooraf wil Emergis geen commentaar geven. De provincie gaat onderzoeken hoe Zeeuwse bedrijven kunnen profiteren van de bouw van 2 kerncentrales. Zeeland heeft de voorkeur van het Rijk als het gaat om de komst van de centrales. Het onderzoek is een initiatief van de provincie en de werkgeversorganisatie VNO-NCW. Een ingenieursbureau gaat nu bekijken wat bedrijven kunnen doen om onderdeel te zijn van de keten aan toeleveringsbedrijven. Bij een woningbrand in Filipijnen is een man om het leven gekomen. De brand brak rond 4:30 vanmorgen uit en al snel bleek dat de woning niet meer te redden was. Uiteindelijk stortte het huis aan de Kasteelstraat ook in. Later werd de inmiddels overleden man aangetroffen. Wat er precies is gebeurd is nog onduidelijk. De politie sluit een misdrijf uit. Hobbels, putten en slecht asfalt. Zeeland profileert zich dan wel als een echte fietsprovincie. Toch zijn er genoeg fietspaden in de provincie te vinden die er beroerd bij liggen. Verslaggever Carlijn de Splenter ging op zoek en vond de winnaar van de titel Slechtste fietspad van Zeeland. Dit is hem dan, het slechtste fietspad van Zeeland. De afgelopen weken hebben jullie massaal gestemd op dit fietspad langs de Isabelleweg tussen Filipijnen en IJsendijken. Vanwege de hobbels, de putten en het slechte wegdek. Kees Katsman woont langs het fietspad. Vanwege gezondheidsproblemen is hij afhankelijk van deze driewieler. Zijn ervaringen met het fietspad zijn ronduit slecht. Je wiebelt, je gaat alle kanten op. Als je een tegenligger hebt, dan moet je de kant in. Nou, die mogelijkheden die zijn er nauwelijks. Het fietspad vermijden zou betekenen dat hij kilometers moet omrijden. Zou de Westdijk op kunnen, maar dan ga je precies de andere kant op als je richting IJsendijken zou willen. Dus ik moet of links of rechts langs dit fietspad. En de weg is ook geen optie, want daar wordt gigantisch hard gereden. Als het al zou mogen natuurlijk.
Ja, dat is niet zo heel erg positief. Ik denk dat het enorm snel een onderhoud toe is. En dat onderhoud ligt bij het waterschap. Hoe komt dat nou dat dat fietspad er zo bij ligt? Er zijn bomen langs de kant van het fietspad. Die wortelopdruk, de wortelgroei, dat komt naar boven, drukt dat fietspad naar boven. En ja, dat geeft natuurlijk breuken en ongelijkheden in het asfalt. En ja, vandaar ligt het er heel slecht bij. Het waterschap is dus op de hoogte van de slechte staat van het fietspad. Al jaren wordt er gezocht naar een oplossing. Het beste scenario van mij is de bomen weg, het fietspad opruimen, de weg verbreden en rode stroken erop. Maar niet alle omwonenden zitten op deze aanpak te wachten. Mede daardoor liggen de plannen volgens het waterschap al een tijdje in de koelkast. En dan is er nog het kostenplaatje. Ongeveer rekenen als wij dat helemaal op zouden moeten knappen, daar toch rond tussen de 10 en 15 miljoen kwijt bent. Dat geld is er op dit moment niet. Nou ja, dan moeten er natuurlijk nog een heleboel onderzoeken plaatsvinden. Er moeten kabels en leidingen verlegd worden. Je kunt niet zomaar overal de schop inzetten. Maar het waterschap is bereid om eind dit jaar opnieuw met omwonenden om de tafel te gaan. Om te kijken van wat is nou de beste oplossing daar. En betaalbaar, daar gaat het natuurlijk ook over. Kees staat open voor de plannen van het waterschap. Hij wil vooral dat er snel een oplossing komt. Niet alleen omdat hij zelf dan lekkerder fietst, maar ook voor de veiligheid van andere gebruikers. Er fietsen hier ook schoolkinderen. Niet veel, maar het gebeurt wel heel regelmatig. Recreatiefietsers, weet je wel, van die pensionados zoals ik, die iets leuks willen doen. Maar die rijden soms gewoon op de weg omdat dit niet te doen is. Dit is overigens niet het enige fietspad in Zeeland dat er zo beroerd bij ligt. Voor de zomer deed ik een oproepje en daar kwamen honderden reacties op binnen. Waaronder het fietspad in het Poelbos bij Seer Hendriks Kinderen werd aangedragen. Maar ook het fietspad in natuurgebied Vroonhoven bij Renesse maakte kans, maar haalde net niet genoeg stemmen. Wij zeggen altijd Zeeland is een echte fietsprovincie. Maar wat vindt u er nou van dat er toch nog altijd paden zijn die er gewoon beroerd bij liggen? Ik kan alleen maar spreken over de paden die in beheer zijn bij het waterschap. En over de rest doe ik geen uitspraken. En dat kan ik ook makkelijk doen, want ik fiets nooit. Ja, en voor wie wel graag fietst, weet dat er genoeg fietspaden in Zeeland zijn die wel goed worden onderhouden. En daarom zijn we nu op zoek naar het beste fietspad in Zeeland. Nomineren kan bij ons online via de app of onze site omroepzeeland.nl. Op vakantiepark Marina Beach in Hoek zijn alle recreanten en bewoners vertrokken. Blijkt uit een controle van de gemeente Terneuzen. Die weigerde het park vorige week een nieuwe exploitatievergunning te verlenen en sloot daarop het park. Bewoners en recreanten mogen het terrein alleen nog op om persoonlijke spullen op te halen. Hoe de toekomst van het park er nu uitziet is ongewis. Alle partijen in Provinciale Staten vinden het goed als de opvolgers van de 2 Westerschelde-ferries elektrisch zijn aangedreven. Er zouden 5 scheepswerven geïnteresseerd zijn om de nieuwe veerboten te bouwen. Volgend jaar wordt er een definitieve keuze gemaakt wat voor type schepen de provincie wil. En een bijzonder zicht in Vlissingen. In de binnenhaven ligt sinds vanmiddag bij Amos het grootste motorjacht ooit in Nederland gebouwd. Het schip kwam in juni als casco aan in Vlissingen en is de afgelopen maanden in een overdekdok afgebouwd. Het schip is 120 meter lang, 1,20 meter langer dan het vorige record. Het motorjacht is de komende tijd ook nog te bewonderen, want het wordt nog verder afgebouwd terwijl het schip langs de kade bij Amos ligt. En met nadruk moet er wel bij worden gezegd dat dit het grootste motorjacht is, want het grootste jacht ooit in Nederland gebouwd is een zeiljacht van 127 meter lang. Dit weekend staat Sluis op zijn kop voor een grote triathlon van zo'n 115 kilometer. De Ironman van Knokke-Heist begint namelijk in het vestingstadje. En vandaag werden de laatste puntjes op de i gezet. Are those people crazy? I'm giving you a challenge to come and race next year and you'll see that people are not crazy. Gek zijn ze niet, maar wel hartstikke sportief. De 2700 triatleten die dit weekend meedoen aan de Ironman. In Sluis springen ze in het water om bijna 2 kilometer te zwemmen in de Damse Vaart. Om vervolgens op de fiets te stappen voor 90 kilometer en te eindigen met 21 kilometer hardlopen. Vandaag zijn de laatste voorbereidingen nog in volle gang. Ik ben net de feestballonnen aan het oplaten voor de zwemproef. De triathlon draagt de naam van Knokke-Heist, maar start in Zeeuws-Vlaanderen en dat is niet zonder reden.
I mean, you can see on the camera, look at the background, it's a beautiful place to swim, a beautiful city for both the athletes but also for the spectators. You've got bridges to follow the swim, so it's a really nice background. The water is also really clear with no current at all, so it's a perfect setup for the race and for our athletes to swim. Wat verwacht u ervan? Verwachtingen zijn niet hoog. Ik wil gewoon de finish bereiken. And finally, a lot of Belgians are competing in this race. Are you not a little bit afraid that the Belgians are taking over Zeeland? No, I'm not scared, and we've got a lot of pros racing on Sunday, and a lot of them are actually Belgium also. So we probably will see a Belgium winner on Sunday. De zon die was alvast aan het opwarmen voor warmend weekend, want hij liet zich uitbundig zien met hier en daar nog wel een klein buitje bij temperaturen begin 20 graden. Morgen nog meer zon en vooral ook hogere temperaturen die zomers zijn rond de 25 graden. Zondag nog een schepje erbovenop met maximaal 28 graden. Na het weekend weer wat koeler, maar nog steeds zon, maar wel een kleine kans op een bui. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Voor het laatste nieuws volg je ons natuurlijk online via de app, site of een van onze social media kanalen. Voor nu alvast een hele fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.